Ook op het Heerenveen is juist stilstaan bij het feit dat 20 jaar geleden met de capitulatie van Japan een eind kwam aan de Tweede Wereldoorlog in Nederlands-Indië. Het is een wichtig moment voor de veteranen die na de oorlog als dienstplichtigen naar het joeduistige Indonesië thuisgestuurd waren. Wij zijn het hele jaar terug. Ben er altijd bij een heel soort momenten dat je denkt aan de tijd dat wij in Nederlands-Indië waren. En dat we nou uw Maarten daarna gelezen hebben. We hebben op Samarang, we hebben bij Jakarta en bij Surabaya lezen al jaar. En er zijn duizenden. We hebben die begraafplaatsen geweest. En ik denk nou, als dan hier een lichte afspiegeling van is van wat we daar jongen hebben, dan vind ik het prachtig voor al die mensen die graven, dat we net bij komen kennen, maar dat we er toch even aan denken moeten. Heel lang weer net een soort omdenken voor de situatie in Nederlands-Indië na de oorlog. En dat doet nog altijd zeer bij de Nederlanders die in die Japanse kampen zitten, ze weten belutsenen. Mijn moeder heeft in het kamp gezeten, mijn opa en oma, ooms en tantes. En dus het hele Indische verleden, daar is bij ons thuis, was dat nadrukkelijk aanwezig. En als je dan zo'n officieel moment daar ook woorden voor kan vinden die ook je persoonlijk raken, dan doet het je wel wat. Ja. Na de oorlog wie het lijden nog net voorbij. Door volgende zijn de politionele acties dat ik een soort jonge Friezen bij inzetten binnen. Eigenlijk voelen wij van die oorlog in de oren. We waren nog vrij jong, ik was 18 en heel eer, toen kreeg ik een oproep voor dienstplicht.